Nou, ik heb Rutger en Dickie. Ja. Want aanstaande zaterdag gaan we optreden samen met nog 12 man op het podium in Neushoorn. Bij de Neushoorn. Wat wordt die een rol? Ja, ik ben dan de timbalero, zat ze dat nemen. Dus. Vertel. Ja, timbales. Het ben eigenlijk de Tom Toms van een drumstel en dan ben je van Stiel. En ja, daarmee heb ik een beetje... nou, de leiding wil ik net zeggen, want die zit bij Laurens Blinksma. Ja. Maar nou, ik jou het ritme van de band. Lekker swingen dus. Dat wordt swingen, echt weer. Alleen, ja, wij zijn vorige week tijdens de repetitie van Matachin dat we het waren naar binnen, Helly, maar Piet had dat iets te letterlijk opvat. Ja, dat had hij goed in, hè? Maar des te reden om naar dat keer natuurlijk, want nou ja, het waar ziet er net al te best uit, maar de warmte die gaat Denise binnen verzorgen. Ja. Ik neem naar die dame Denise, die Dickie les nog jaren. Met je beiden heen spelen. Dit is heel wat oors, hè? Ja, leuk. Enig. Echt swingen, uptempo. Ja, nou, dat lekkere Zuid-Amerikaanse muziek. Dat is heerlijk. En dan sta jij met je contrabas? Ja, met mijn contrabas. Ja, met nog iemand, met Dennis. En het is een flinke groep, 13, 14 mensen. En Laurens, die heeft er toch binnen 10, 12 workshops heeft hij van verschillende mensen en disciplines en amateurs hebben ze een goed clubje gemaakt. Valt me heel erg mee. Neushoorn. Wat kunnen mensen verwachten? Want er komen wat kreten voorbij. Maar... Ja, nou, dit bestaat uit Free Jam. En Free Jam zijn workshops, optredens, jam sessies. En dit is een initiatief van Laurens Blinksma inderdaad. En heeft deze mooie orkest zeg maar, in elkaar gezet. We hebben violen, violoncello, dwarsfluit. Het is echt super mooi. En ik werd gevraagd als special guest om een paar liedjes te zingen. Dus het is voor mij echt een eer. En het is de hele middag, volgens mij begint het om 3 uur tot 6 uur. Er zijn verschillende... bands. We hebben ook Ananas onder de leiding van Kees Romer. Ja, die zijn leuk. Die heb ik een keer gehad hier. Ja, die zijn heel leuk. We hebben samen met Kees Romers in een salsa band gezeten een paar jaar terug. Dus ja, echt lekker Cubaanse sfeer. Lekker, ja, hopelijk blijft het weer een beetje zo. En we gaan met z'n allen genieten, zaterdag. Cuba, alles een keer West. Nee, dat ben ik nog niet. Muzikaal wel een heel interessant land. Ja, absoluut. Ja. Dus Cuba komt naar Neushoorn. Vast en zeker. Ja. Is het nog ontzettend moeilijk om die om te zetten als Noorderling, Noord-Europeaan naar het Cubaanse gevoel? Dat is net per definitie makkelijk inderdaad. Alleen nou ja, als muziekliefhebber luister ik heel graag muziek. En dat helpt wel heel erg om nou ja, dat wat in de nierkes te krijgen. Ja, precies. Het is oors, hè? Het is even oors, benoorde ritmes. Het voordeel aan dit Charanga-project is dat er wel maar Europese invloeden werken wordt, zeg maar. Dus ja, op een bepaald aantal ritmes is het wel wat meer herkennen uit de wat populaire salsa en cha-cha-ritmes. We hebben een aantal nummers van de Buena Vista Social Club. Dus nou ja, ik denk dat een soort mensen in ieder geval wel een aantal nummers zullen herkennen in ieder geval. Dit werd swingen, jongens. Neushoorn. Hoe laat begint het? Wij beginnen om 4:30, dus kom maar met je dikke Cubaanse sigaar lekker genieten van ons. Neushoorn, mooi met je. Ja, dankjewel. Ik om 3 uur, Willem. Dus, en kom daar ook even in, dus is het echt wel even wat snel. Vooral 3 uur. Neushoorn, dankjewel. Succes, jongens.